Dag dames en heren. Regen- en onweersbuien hebben een einde gemaakt aan een warm weertype waar we gisteren mee te maken hadden. In het binnenland werd het zo'n 25 of 26 graden. En van de buien zijn we voorlopig niet af. De warmte keert voorlopig niet terug. Die buien zien we ook op de regenradar. Vanmorgen trokken diverse buienklusses over het land. Einde van de ochtend kwamen ze boven Friesland uit. En ik denk dat ook vanmiddag die radar toch nog niet helemaal schoon is. Er blijven wel wat buien mogelijk. Alles wordt veroorzaakt door een lage drukgebied. De kern van dat lage drukgebied ligt ten westen van Ierland. En daaromheen gekruld een band met bewolking en buien. Aan de voorzijde daar zit de warme lucht en aan de achterzijde de wat koelere lucht. En die grens die blijft nog even in onze omgeving liggen. Sterker nog, vannacht en morgen keert die zelfs nog een heel klein beetje terug. De warmte krijgen we daarmee niet terug, maar wel wat meer buien... Woensdag Dat belooft een wat rustigere dag te worden. Nou, ook vanmiddag zien we wel wat weersverbetering opkomen. Want de zon die krijgt wat meer ruimte. Er valt nog wel een enkele bui. Het is een graad of 18 bij een doorstaande zuidwestenwind. Maar die wind die gaat vanavond al afnemen. Dan zijn er vooral in het westen van Nederland opklaringen. En vannacht met name ja, dan kan er langs de oostgrens af en toe wat regen vallen. Minimumtemperaturen 9 tot 12 graden. Ja, en morgen in het oosten van Nederland de meeste bewolking. En ook van tijd tot tijd regen of een paar buien. In het westen, met name, we weten ook in de ochtenduren af en toe de zon door te breken. Maar daar komen later op de dag wel een aantal buien tot ontwikkeling: pittige buien met veel regenwater, ook onweer. Lokaal voor de buien uit kan het in bijvoorbeeld Zeils-Vlaanderen of West-Brabant misschien wel zo'n 20 graden worden, nog. dan is het natuurlijk allesbehalve koud. Nou, woensdag veel minder buien. Een enkel exemplaar regelmatig zonneschijn, 16, 17 graden. De dagen daarna neemt de kans op buien wel weer toe. Maar ook dan breekt af en toe het zonnetje heel mooi door. Fijne dag verder.